Soms kom je mensen tegen waar lichaamstor soms meer zegt dan duizend woorden. Hij staat er wat verloren bij. Verleend met zichzelf en verlengd met de misige regen. Hij deed zucht of er aan bovenkant van het hoge gebaar een schoolplekje te vinden was. Nee, dus. En om in de auto te gaan zitten kwam nooit bij hem op. Het besef om trogen te gaan door de warmte van het gebaar is ook geen optie. Hij had maar oog voor één ding. Dat de brillenglozen door de regen storen gaan in ondoorzichtig matglas verhaalden, deed hem nooit. Het verwaagde duip van binnenkomende, nooit te onderdrukken triestige geval. Dat er af en toe ongemaakt kleine druppeltjes uit zien stroom, komt dus nooit van de regen. Ook voor, Steve, een echtpoor, stief tegen kor aandrokt en Onder een paraplu passeert met een verboosde blik in ogen de man. Mooi. De man reageert nooit. Hij is maar op één ding gericht, en dat is de gele zuikenboom. De ambulance, waar zijn kleinzoon nu al meer dan vier minuten leden nog binnen is. Het maakt hem niet alleen onrustig, maar ook bangen. Bangen om het nooit te weten. Waarom bin beide Zijkbroeders nog al in achterkabine bezig? Waarom stapt de chauffeur naar het en kropt achter het stuur om zo vlug mogelijk nooit moest te rezen? Hij vraagt zich ook af of er nog meer loos weten kan. Zullen zijn zien, dochter, dat je deurt smale, verticale roetje en deuren zitten zucht, berndum? Ik heb zijn dossier doorlezen en ik zag dat je zoon bekend is bij het OZG. Klap Ambu kom en is het goud dat hij hem nooit OZG brengt? Het was zien dochter al goud. Het constante overgeheim, waardoor dat je oetsluig en de motorische problemen gaven hem aan dat er meer loos was als bij een gewone hazen De aandrang om door zooi touw te lopen is hoorst nooit te onderdrukken. Hij weet, het is geen goud idee. Hij heeft toch niks te zuigen. Zijn kleinzoon is een goeie hand. En broeders hadden in wegkomen dat ze hem op brancard legden. Om maken te laten dat zij er voor de zuikenbroeders waren. Kleine waterstroeltjes loopt in intussen bij het krogen op in. Hij huvert. Zijn jas krogen wat omhoog. Maar zijn blik bleef vestigd op de gele auto aan stoepraad. Jaren van de van het leden, hij en zijn vrouw dus schoonzoon zijn beeld. dochter was niet goud worden. Doe zo ooit, zei En omdat nooit beter wou, haar 112 belt. Of zou je ook zo snel mogen komen won? Het was een best sneer fietsen vanaf de kronenroes. Ook daar rees ik won met zijn dochter nooit voortdoorlijk voort. Ook daar had ze ook al of er misschien meer aan de hand was. Twacht haar om gek, mocht. Gek van angst. Net als dat er gek in doet worden was van al die nieuwsgierige mensen die een in de ambulance had geloopen. Op zakken hadden van achter het grote rom in hoes komen roupen. Als de broeder op het laatste uitstapt en achter het stuur kropt, is een slachtoffer van duipen emotie. De blauwe lampen aan boetenkater van Zuykenwolm begint te flikken en chauffeur rijdt langzaam achteruit. Als hij een veur uitzet en de auto begint te rijden, gooit de tank langzaam. Het klikt om geen goud te Een ambu die langzaam wegrit, het of geen hoost meer of de patiënt worden heel voorzichtig, voorzichtig meer omgehouwd. Hij blijft dan zet op dezelfde staan, ook als ambulance al laag uit zicht verdwenen is. De regen blijft onverander deur motten. De man maakt het nooit. In zijn eigen auto komt er weer een beetje bezin. De het moment dat zijn kleine zoon in de zonwoning schoom is en dat hij weer in zijn auto stapt is tien minuten verleden. Tien lange minuten die voor zijn geval een eeuwigheid duurt hebben. Bij het verloren van parkeerploos vraagt ze zich af, voor een nooit moet, Een verloren ziel op weg naar een onbekende touwkomst.